Dit is Rondje Regio. Met vandaag, we gaan naar de Boventoon in Roermond. Kunst op stoeptegels om hondenpoep tegen te gaan in Reuver. Maar eerst dieren knuffelen in Maasbree. Ja. Ik dacht, daar maak ik er ook met een trui van. Ja. Het mag weer. Activiteiten in zorgwoningen, zoals hier in de fabriek in Maasbree. De bewoners kregen bezoek van een pony, konijnen, cavia's en kippen. Vanwege het coronavirus waren deze activiteiten lange tijd niet mogelijk. Het was een pittig jaar, maar wel ontzettend bijzonder om het vertrouwen te krijgen van onze gasten en bewoners en van de families en ook het team. We hebben echt, als ik het woord zo zeg, dan krijg ik gewoon kippenvel. We hebben zulke bijzondere mensen hier werken als collega's en als vrijwilligers, maar ook de families. Het contact, dat is zo speciaal. Het zijn korte lijnen. En dat maakt gewoon dat er een goede band bestaat tussen iedereen onderling. En daar zijn we heel erg blij mee en ook symbolisch. Want dat is eigenlijk ook meteen de eerste activiteit dat we gasten kunnen verwelkomen vanuit de dagbeleving. En die treffen dan hier de bewoners. En andersom zijn gelukkig ook bewoners naar de dagbeleving. En dat is al die coronatijd is dat niet gegaan. En dat is eigenlijk wel wat we voor een droom hadden. Dus het is heel bijzonder om het nu te zien dat het nu wel kan. Bewoners die zijn komen wonen, die waren vaak voorheen al gast bij de dagbeleving. En zijn ook bij de fabriek komen wonen omdat ze die activiteiten konden blijven doen. En dat ze ook de verbinding houden met mensen die in de wijk wonen. En dus andere verhalen horen. En ook hun verhaal kwijt kunnen aan weer nieuwe mensen. En dat maakt het gewoon heel bijzonder. Die ontmoetingen en die verbinding die je ziet ontstaan en hoe waardevol die is. De bewoners kunnen af en toe naar huis en nu ook hoeven mondkapjes niet de hele dag meer op. Een verademing vinden ze het. We hoeven niet standaard mondkapjes meer op. Ja, nee, het is veel prettiger communiceren, de mensen voelen zich veel vrijer. Dus iedereen was er ook echt wel aan toe. En na een langere periode van toch maatregelen, ook hier binnen de fabriek. Gelukkig is het allemaal goed gegaan. Maar we zijn heel erg blij dat het nu steeds meer bij het idee komt wat we hadden. Om juist gasten, bewoners, iedereen lekker elkaar te laten treffen in de tuin of wat dan ook. Met muziek en mensen ontmoeten elkaar en dat levert mooie verhalen op en prachtige momenten. Want normaal doen we een voorstelling weggeven. En nu zitten we toevallig in de keer hier. Ja. En een keer een andere stap maken. Ik vind het heel erg gezellig en leuk om bij de beestjes te zijn. Om zo dichterbij te zijn. En te zien dat ze, het feit alleen dat ze niet bang zijn. Dat ze gewend zijn, dat ze geknuffeld willen worden. Dat ze geaaid willen worden. Moest kijken wat ze lekkerder vinden. Ja, hè? Nu de coronatijd bijna verleden tijd is, worden er weer vrijwilligers geworven. Vooral voor de dagbeleving op de zaterdag worden vrijwilligers gezocht. En we hebben in de coronatijd hebben we ook bewust niet actief vrijwilligers geworven. Want dat vonden we niet passend als de eigen familie niet mag komen. Maar nu de deuren weer openstaan van de fabriek, is het ook tijd dat we nieuwe vrijwilligers mogen verwelkomen. En we hebben al prachtige vrijwilligers. Maar we zijn natuurlijk altijd op zoek naar nog meer vrijwilligers. En die kunnen zich op allerlei manieren inzetten, van wandelen tot gespreksgroepen. Tot op een duofiets of gewoon hier zijn en samen met de mensen een gesprek aangaan. In augustus wordt het 1-jarig bestaan gevierd van de zorgwoningen van de fabriek met een optreden van Peppy Kraft voor de bewoners en familie. In Roermond op de Robert Regoestraat is de Boventoon gevestigd. Een dagbesteding voor volwassenen met een lichte tot matige verstandelijke beperking. Wie er van muziek houdt, die hoort daar thuis. En Hans Leijendekkers heeft dit allemaal bedacht. Ik had een mooie droom van een leuke dag. Ergens op een plaats waar bijna alles mag. En iedereen was blij. En ik voelde me vrij. We kregen koffie, ranja of chocomel. Elvis Presley, tosties, uit frikandel. Er was een man met een hoed. En een bril op zijn snoet.
Op de boventoon, daar is het fijn, de hele dag plezier. Voor groot en klein met trommels en gitaar spelen wij met elkaar. Op de boventoon, daar voel ik me vrij, we zingen heel de dag. En iedereen is blij met trommels en gitaar spelen wij met elkaar. Dan weet ik eigenlijk zelf de tekst al niet meer van het liedje. Ben ik dat wel kwijt. En het is net uit. Hè? Ja. Dat wordt nog wat oefenen, Hans, dan, hè? Ja, zeker. Zeg, en dit is dan misschien wel een eerbetoon aan het concept wat jouw droom, hè, om een dagbesteding in te richten. Ja, wat klopt. Met muziek te maken heeft. Ja. Hoe is dat zo gekomen, Hans? Ik was er eigenlijk wel een hele tijd al mee bezig in de gedachten. Ook een beetje noodgedwongen omdat ik vorig jaar zonder werk kwam te zitten. Maar voor die tijd was ik toch al een hele tijd bezig met dit concept eigenlijk. Alleen dan is het niet noodzakelijk om eraan te beginnen. Dan blijven het bij dromen. En uiteindelijk, doordat ik zonder werk kwam te zitten, dan moet je het om gaan zetten in daden, zeg maar. En dat hebben we hier gerealiseerd. Ja. En kun je uitleggen wat het precies inhoudt wat je doet? Dit is een dagbesteding voor volwassenen met een verstandelijke beperking. En die dus echt passie voor muziek hebben. En waar we de hele dag met muziek bezig zijn. Hè Marco? Ja. En Mick? Ja. Dus we doen op allerlei manieren zijn we met muziek bezig. Marco en Mick die hebben hun hart zitten bij de rapmuziek. Dan doen ze eigen teksten schrijven. En dan maken we dan muziek erbij. Die nemen we dan op. En uiteindelijk is dan de bedoeling dat jullie die liedjes kunnen gaan gebruiken als jullie gaan optreden. Ja. Dat is de volgende stap, begrijp ik. Ja, dat is de volgende stap voor hun. Maar er zijn natuurlijk ook andere deelnemers die een heel ander niveau hebben. En waarbij je op een hele andere manier zeg maar, in die muziek met hun bezig bent. Dus door gewoon van begin af aan met ritme bezig te zijn of proberen om gitaar te leren of ukulele te leren. Kan op allerlei manieren, zeg maar wel de hele dag met hun passie bezig, met muziek. Ja. En hoe kom je eigenlijk aan jouw, laat ik zeggen, cliënten? In feite is het een beetje ontstaan door... Ik heb natuurlijk een oproep gezet op social media. Van dit is het plan. Mensen hebben daarop gereageerd. En daarnaast is het ook mond-op-mond reclame natuurlijk van mensen die hier zijn, enthousiast zijn. En met name ook de ouders die daarover enthousiast zijn, die dat weer rondvertellen in hun kring waar ook zeg maar mensen met een verstandelijke beperking zijn. Zo is het een beetje op gang gekomen, zeg maar. En er zijn nu nog een aantal plekjes vrij op bepaalde dagen. Maar ik wil het ook een beetje kleinschalig houden. Hè. Dus niet zo dat ik hier om een dag 10 mensen wil hebben of zo. 4 is eigenlijk gewoon de max, want dan kan ik hun ook de aandacht geven die ze verdienen. Ja. Friet, willen ze lekker maar een bakje niet. Ik ben Abdul, ook kom in Istanbul. Ik kan een beetje rappen, maar ik win een heleboel. Ik loop straat met een bakje friet. Willen ze lekker maar een bakje niet. Ik ben Abdul, ik kom in Istanbul. Ik kan een beetje rappen, maar Mickey een heleboel. Mickey straat, hey, moet niet kijken waar het gaat. Over gaat, hey Marco, 2 chickies over straat. Hij loopt daar met een bakje friet. Met een kijken, nee, met een gills niet. Hey. Chillen op de straat doe ik graag. Kijk eens hier, freestylen maar. Ik ben daar, weet je hoe het gaat? Kijk eens hier, vrij hoe laat. Vrij hoe laat. Moet ik kijken waar het over gaat. Vrienden, nee. Gewoon even seks, maar ik wil even like. Je moet even kennen, ik heb gewoon flex. Gewoon leuk kleine Ronnie flex. Mijn grootste voorbeeld Ali B. Doe even mee, ik ben oké. Wat zou je doen? Pak een miljoen, weet je, kampioen. Oh? Kampioen, kampioen op straat.
chickies over gaat, moet ik kijken waar het over gaat. Geld, wijven, mooie pakken, klote politie, wil me van me afpakken. Hey, kom even hier. Ja, waar het over gaat. Mick, wat hebben jullie zo net gezongen? Ja, het is meer freestyle. En ja, het is gewoon freestyle en straattaal. Dus ja, dat is wel hoe wij onze passie graag delen met elkaar. En hebben jullie dat dan zelf geschreven met hulp van Hans? Nee, het is puur echt freestyle. Ja. Spontaan heet dat. Ja, het is gewoon spontaan. Ja, dat is een moeilijk woord voor mensen die dat niet weten, hè? Ja. Dus dat bedenk je ter plekke. Ja. Geweldig. Dus dan, als je het weer een keer zingt, dan gebruik je misschien hele andere woorden. Klopt dat? Dat klopt. Ja? Ja. En dat kun je altijd bedenken. Ja. En ligt er misschien ook aan of je iets meegemaakt hebt. Je denkt, ik heb een frietje gegeten. Ga daar iets over zingen? Nou, specifiek heb ik eigenlijk van mijn neef uit België. Mijn neef heeft een keer met een bekend liedje gepakt. Heeft hij gewoon die liedje van Abdul, heeft hij gewoon erop gerapt met een bekend liedje. Ja. En heb je ook nog iets met dat voetballen gedaan? Voetballen. Want nou zijn die kampioenschappen, dat is het heel erg hot, hè? Iedereen zingt Ja. over die voetballers. Ja, en dat is meer, kijk, ja, ik ben de grootste deel Stuk TV. Stuk TV zijn ook YouTubers op internet. Maar ja, ze hebben vrienden. En daar vrienden is Wolter Kroes. En Wolter Kroes is meer van Viva Hollandia. Ja. En hun noemen ze Flappy tegen. Dus mijn grootste deel is gewoon Stuk TV. En ja, Wolter Kroes is echt de hot in zo te zeggen van, ja, Viva Hollandia is meer... Ja, dat is zijn hit, hè? Dat is zijn hit. Ja, dat doet hij ook voor een supermarkt, geloof ik, hè? Ook dat. Ja. Ja, er zijn verschillende soorten liedjes, hè? En jullie maken rap. Maar jullie kunnen heel veel, zag ik. Ja, niet alleen rap, hè? Veel. Ja, we zijn... Hierboven zijn we ook een soort kantoor aan het maken voor ons twee. Ja. Dus jullie zijn ook klusjesmannen? Nou nee, dat niet. We zijn meer bezig met echt kantoor. Dat betekent dan, we maken rapteksten. We maken wat we nu aan het doen zijn met, als we op televisie zijn of op radio. Dan ga ik dan met mijn vader aan de slag. En dan... ik wil meer, zeg maar, met hem meer in social media en door heel wereldwijd. Oké, en dat jullie dan ook wereldwijd gaan optreden? Ja, dat lijkt me echt leuk, ja. Dus dat is eigenlijk jullie droom? Ja, onze droom, ja. En dan met z'n tweeën of mogen er nog wat bij? Nee, we zijn echt met z'n tweeën. We zijn echt met z'n tweeën, ja. En heb je wel een naam bedacht? Ja, de Squad Boys. De Squad Boys? Ja, en ja, we maken daar ook een website. En hoe kom je aan die naam? Ja, de naam. Ja, we heten eigenlijk eerst de Bad Boys. Maar de Bad Boys is afgepakt door een film. En ja, op een gegeven moment zei ik tegen Marco, luister, via WhatsApp dan, heb ik gezegd van, luister, vind je het leuk om om Squad Boys te beginnen? Want het is oorspronkelijk uit een YouTube-carrière voor iemand. En dan heb ik het zomaar afgepakt. En eigenlijk is het Bad Boys afgepakt. Nu heb ik echt een YouTuber die ook Squad gebruikt. Ja, toen heb ik gezegd tegen Marco via WhatsApp van, ja luister, wij gaan Squad Boys Dat is de naam. Dat is de naam. Daar gaan jullie beroemd mee worden. Ja. Ja, Hans, we hebben hier een prachtig optreden gezien van de twee jongens. Wat is jouw begeleiding daarin geweest? Want veel doen ze zelf, hè? Dat zit er gewoon in. Ja. Nee, dat klopt. Wat ik probeer is dat ze toch teksten op papier gaan zetten. Want als je een liedje wil maken, dan moet je je wel aan een bepaalde tekst houden. Kijk, dat freestylen, dat is heel leuk voor zo ertussendoor.
zeg maar als ze echt een liedje willen gaan maken waarmee ze ook willen gaan optreden, dan heb je wel een structuur nodig. Dus dat zullen ze dan moeten opschrijven. En dan gaan we kijken van, wat zijn dan de refreintjes, wat zijn de gewone coupletten. En dan gaan we daar de muziek onder zetten. En dat is een stukje wat ik dan doe. Dan ga ik met hun kijken naar welke beat willen jullie eronder hebben. En dan zoek ik daar akkoorden bij. Wat we dan zelf voelen van nou, dit is de kant waar het op moet gaan. En uiteindelijk komt er dan een compleet liedje uit. Het is vies. Je hebt het soms onder je schoenen wat niet fijn is. Het stinkt. En er komen veel strontvliegen op. Want ze gooit gewoon daar neer. Terwijl het niet fijn. Hondenpoep. De buurt in het Spoorkamp in Reuver is er klaar mee. Zeker in en rondom het speeltuintje. Kunstenaar Jos Burgskus uit Bezel maakte woensdag samen met buurtbewoners keramische mozaïektegels om de poep tegen te gaan. Men wil toch proberen zoveel mogelijk mensen duidelijk te maken. Want het is mooi als je huisdieren hebt. Maar let erop dat je niet de huisdieren de ontlasting hier in die speeltuin doet. Want ja, dat is niks vervelender dan als kinderen in de uitlaatwerpselen van de honden of hoe dan ook grijpen en vallen of hoe dan ook met spelen. Dat is niet zo leuk. En we hebben hier al wel wc'tjes staan. Maar ja, goed, je weet wel hoe dat gaat. Als een hond zo nodig moet, dan zijn er die, als het niemand gezien heeft, dan weet het niemand. Dus, maar we willen een beetje meer attent maken op het feit van nou, als we die tegels maken en dat met de buurt doen waar dit ook plaatsvindt, dan is het ook gewoon leuk. Dan worden ze bewuster van het feit, daar moeten we toch meer op gaan letten dat we niet zomaar klakloos onze huisdieren hun gang laten gaan. Het is niet echt moeilijk, maar je moet wel puzzelen. Dit is een stoep, dit is een hond en dit is een droom. Je merkt gewoon daarom ook die rode lijn erdoor, die poepende hond. En dan die rode lijn erdoor en dat iedereen begrijpt heus wat je daarmee bedoelt. Dus dat maakt het leuk en ook omdat je dat samen met kinderen doet. Voor hun is het dan toch heel eenvoudig om dat te kunnen maken. En daar gaat het uiteindelijk ook om. Hè. Je moet ook kijken dat de kinderen op die manier toch op een redelijke korte tijd. Want je moet toch op zijn middag zo'n tegel kunnen inleggen met die tegeltjes. Dus dan moet je toch een redelijke korte tijd moet je dat voor elkaar zien te krijgen. De tegels komen op verschillende punten rondom het veldje te liggen in de hoop dat hondenbezitters de poep voortaan opruimen. Ik denk wat dat betreft, dat iedereen toch wel nou bewust raakt dat je niet zomaar dat kunt doen. En ik denk dat dit wel een leuk initiatief is om op die manier te verduidelijken. Rondje regio voor deze week. Bedankt voor het kijken, fijn weekend en tot volgende week.